Nou, operational excellence, om te beginnen, is een heel moeilijk woord om eigenlijk de werkzaamheden die je als bedrijf doet zodanig in te richten dat je blije klanten krijgt, blije medewerkers vooral ook en ook nog eens natuurlijk goede bedrijfsresultaten. En als dat alle drie lukt, ja, dan kan je wel spreken van operational excellence. En voor UltraPure International specifiek geeft dat eigenlijk meer uitdaging, want UPI staat bekend omdat we alleen maar custom-made assemblies maken, dus geen enkel ontwerp is hetzelfde. De ene is complex, de ander heeft veel onderdelen, de ander weinig. De ene klant bestelt lage aantallen, de ander hoge. En om dat dan allemaal toch zodanig in één proces te krijgen dat iedereen precies weet wat hij wanneer moet doen, ja, dat is een hele grote uitdaging. En dat is toch echt wel operational excellence binnen UPI. Verbeteringen zijn natuurlijk ook belangrijk bij operational excellence. Je moet ook super kritisch blijven op wat je doet. Je moet het toetsen, continu. Dus ook niet iets neerzetten en dan loslaten. Je moet het ook borgen. Dus continu verbeteren, dat doe je met elkaar. Elke dag, elk moment. Dus ja, als de situatie zich voordoet dat er een klantklacht is of er is een afwijking, noemen we een deviatie, dan loggen we dat. En dan gaan we heel grondig onderzoeken van wat is er nou precies gebeurd. En hoe komt dat? En welke acties zijn er nodig om te zorgen dat het niet nog een keer gebeurt? En ja, op die manier zorg je dus dat je steeds wat beter wordt. En daarnaast is het zo, en dat vind ik heel mooi om te zien, dat binnen het hele team de bewustwording van continu verbeteren ook steeds sterker wordt. En dat is ook heel belangrijk. Dus we zijn nu zelfs zover dat collega's van welke afdeling dan ook gewoon naar ons toe komen. Van vorige week ook iemand van een operator uit de cleanroom. Van hey, kunnen we dit niet zo en zo doen? Dan besparen we zakken. Dat is goed voor duurzaamheid. En het is ook efficiënter. Ja, dat is goud. Daar worden we met z'n allen heel blij van. Ja, wij doen eigenlijk heel veel procesoptimalisaties als onderdeel van operational excellence. Dat kan zijn ook processen in kaart brengen. Maar ook een stukje automatisering. Bijvoorbeeld nu met onze certificaten. Dat vermindert manuele invoerwerk, waardoor je minder kans op fouten hebt. Maar daardoor kunnen de collega's het ook sneller doen, waardoor ze eigenlijk meer werk kunnen verzetten met hetzelfde aantal mensen zonder stress te ervaren. En dat is ook heel belangrijk. En daarnaast is het niet alleen continu verbeteren, maar ook borgen. We hebben bijvoorbeeld een paar jaar geleden ons gamma-bestralingsproces gevalideerd. Dat betekent dat je het helemaal omschrijft, zodat je het altijd op dezelfde manier doet. Maar dan moet je ook na verloop van tijd gaan toetsen, gaat dat nog steeds goed? En dan heb ik de Six Sigma-methode toegepast om met statistiek te toetsen van hey, hoe betrouwbaar is dat proces nu? En dat was ook heel erg betrouwbaar, dus dat is een heel succesvol project ook gebleken om dat zo te toetsen. Nou, wat mij heel erg motiveert in deze rol is dat geen dag hetzelfde is. Ik ben op alle niveaus bezig. Ik kan volledig in het detail van assemblage zitten om te kijken hoe kan dat beter. Maar ik kan ook met de directeur zitten om op strategisch niveau te kijken van hey, wat kunnen we daar procesmatig ook verbeteren. Dat is ontzettend leuk en dat je altijd de helpende hand kan bieden. Dat geeft mij zoveel positieve energie. Ja, je bent altijd bezig om iets beter te maken. Dus dat is gewoon leuk.